Richting Londen gekomen. Ze waren de eerste die op een lip op in Engeland een hit gescoord hebben. En ik wil een tafel applaus voor onze zangeres van vanavond. Voor de wereld, voor Monica. Bart? Bart? Hallo? Kom even wat naar voren, jongens. Zo zie ik niks. Kom schat nog even. Bart, hoe zit het nou? Oh, daar staat. Laat maar gaan, joh. Ja? Nou, dan is het.